11:30, hè? Ja. Midden in de nacht. Gebeuren. Dus wat dat betreft kunnen we de boel hier opzetten en dan kijken hoe het zich ontwikkelt. Maar dan moeten we nog gewoon even wachten. Eens in het jaar, ergens begin augustus, ontstaat er boven de Nederrijn een bijzonder fenomeen: zomersneeuw. Als het donker is, komen honderdduizenden schorazen, dat zijn eendagsvliegen, uit het water om zich voor te planten en vervolgens te sterven. Hoppa. Laat ze maar komen. De mannetjes die beginnen en daarna komen de vrouwtjes. De mannetjes wachten de vrouwtjes op. Eigenlijk wel een beetje. Ja, ze willen alvast klaar zijn mocht de eerste eruit komen. En, en die mannetjes die gaan dan ook vervellen als eerste. Normaal gesproken, ja. Dit is gewoon een vlieg. Ja, die rivier zit vol met leven, dus dat... Oh, kijk, hier gaat er een. Kijk, ja. Dit is duidelijk ook... Ja, dit is een mannetje, wat langere staartdraden. Nou... Zo, hoe zie je dat zo snel? Ja, dat is lange ervaring. Maar het is wel zo, ze vliegen anders dan normale eendagsvliegen. Dus, eens even kijken of we... Oh, kijk, hier gaat er nog één. Ja, kijk. Oh, wat zijn ze snel, zeg. Ja, ze kunnen snel vliegen. Hier gaat er nog één. Oh, kijk, het gaat beginnen. Hier is een mannetjes zomersneeuw zich aan het vervellen. Je ziet dat hij zich zijn vleugels nu aan het samenvoegen is. En hij perst zichzelf nu uit zijn huidje. En dit is dus uniek voor eendagsvliegen. Niemand weet waarom ze dit doen. Ze leven hun hele leven als eitje of als larve in het water. Gewoon een heel jaar lang. En dan op één dag besluiten ze om naar boven te zwemmen. Vervellen ze. Vliegen ze op. En dan vliegen ze dus naar de kant om dan nog een keer te vervellen. Kijk, het is gelukt. En hij vliegt weer weg. Oeh. Hij heeft zijn huidje nog aan zijn kont zitten. Dat is een beetje onhandig van hem. En dit is dus een mannetje. Hij heeft 2 staartdraden. Wat een raar fenomeen. Ja, het is echt bizar waarom hij dit nou doet. Want de mannetjes die paren en die gaan dan meteen dood. En dan is het wachten op de vrouwtjes. Want die vrouwtjes zitten helemaal propvol met eieren. En dat is best een lugubere methode die ze gebruiken. Want als ze gepaard eenmaal hebben, dus die eitjes die moeten dan bevrucht worden. En dan vliegen ze weg. En dan barsten ze gewoon op het wateroppervlak open en dan persen ze hun eieren eruit en daarmee gaan ze dood. Kijk, dit is een vrouwtje. Die is wat geler ook. Er zijn 2 kolommen met eitjes. Ze scheurt zichzelf echt open. En dat is vaak het laatste wat ze dan doet. En daarna, die eitjes die drijven met het water mee, zakken naar de bodem. En dan is het ook voor de vrouwtjes gedaan. De eitjes liggen een paar maanden op de bodem van de rivier, worden uiteindelijk larven, wachtend op dat ene moment in augustus volgend jaar om dan uit te vliegen. Wow, er worden heel veel. Kijk dan! Ja, die spinnen die hebben geluk. Oh, hier, kijk, deze spin die hem aan het opeten is. Oh. Nou, dit is waar ik op gehoopt had. Dus dat, de sneeuw gaat omhoog, maar voor de rest, met een beetje fantasie, kun je het wel als sneeuwvlokken zo interpreteren. Het sneeuwt! Oh!